Als je mij volgt, heb je het waarschijnlijk al gelezen. Ik deelde het al namelijk afgelopen weekend op mijn LinkedIn-profiel en ook op mijn Facebook-profiel, want ik heb nieuws. Afgelopen week ben ik namelijk met mijn foto Stilte voor de Storm bekroond tot drievoudig platinum winnaar op de European Photography Awards 2024. Met ruim 3500 professionele en inspirerende fotografen, ruim 10.000 inzendingen uit 50 verschillende landen wereldwijd, is dat een prestatie waar ik echt trots op ben. De competitie is onderverdeeld in professioneel, amateur en student en 12 categorieën waarin je mee kan doen. Ik streed mee in professioneel en heb gewonnen in maar liefst 3 van de 12 categorieën. Namelijk commerciële fotografie conceptueel, commerciële fotografie transport en automotive en fine art fotografie, fotomanipulatie. Naast deze bekroning beloonde de vakjury mij ook met hele mooie woorden. Het is voor mij echt een fantastische eer om te winnen in deze categorieën. Ik ben er natuurlijk heel erg trots op. Het is een mooie bevestiging van al het harde werken van de afgelopen jaren. Ik wil iedereen die me hierin steunt, heeft geholpen, heel erg bedanken. Want zonder jullie was dit nooit gelukt. Dus dank je wel. En als blijk van dank leek het mij nou eens leuk om in deze video terug te blikken op hoe deze foto tot stand is gekomen. Dus laten we beginnen bij het begin. Enkele jaren geleden kreeg ik de opdracht van het maritieme verzekeringsmakelaar voor het maken van een serie foto's voor een nieuwe website. Ik bedacht een aantal ideeën en schetste deze op papier. Deze legde ik voor en na goedkeuring ging ik aan de slag. Aanvankelijk was het idee vrij simpel voor Stilte voor de Storm. Zonnebril op het strand, met in de reflectie de zee en een containerschip wat aankwam varen. En dat allemaal tijdens zonsondergang voor een mooi dramatisch effect. Nou, ik maakte een planning, ik zocht een geschikte locatie en ging aan de slag. Als locatie had ik aanvankelijk het strand voor Hoek van Holland bedacht. Op internet had ik een zonnebril met spiegelende glazen gevonden. En zodra die geleverd was, ging ik aan de slag. Ik stapte in de auto, ik reed naar Hoek van Holland. Maar wat ik me niet had gerealiseerd, was dat het zand op het strand van Hoek van Holland vrij korrelig van structuur was. Vrij dikke korrels, schelpjes erin. En dat was nou niet bepaald ideaal voor deze foto. En bij thuiskomst bleek inderdaad mijn vermoeden juist. Ja, ik was niet tevreden met het resultaat. En ik besloot dus deze ideeën opzij te zetten, tot na mijn vakantie. Maar mijn vrouw zei wel, als we op vakantie gaan, neem dan je camera en die zonnebril mee. De laatste avond dat we daar waren, zei ze, gaat maar toch nog eens proberen. De zon was er bijna onder, maakte de foto. Ja, het was de zon verdwenen. Dus ik heb 1 foto kunnen maken. Maar die foto bleek bij thuiskomst hartstikke bereikbaar. Dus ik ging meteen aan de slag in Photoshop. En na een paar dagen was de foto af. Ja, het is precies zoals ik het had bedacht. Ik ging naar de directie, liet de foto zien en ze waren meteen enthousiast. Hij werd gepost op hun website. Ik mocht hem delen via social media, waar hij meteen werd opgepakt door allerlei kanalen. Waaronder Fleur, dat is een kanaal waar je alles over Photoshop kan leren. Superleuk. En ik werd ook benaderd door Café Obscura. Vind je het leuk om mee te doen tijdens de expositie op Rotterdam Foto, tijdens de Art Week in Rotterdam. En dan staan we met een aantal fotografen in een keet op Katendrecht en daar doen we ons werk laten zien. Ja, dat leek me natuurlijk super gaaf, dus ik zei meteen ja. Jan Smit zorgde voor prachtige prints op fine art papier. En zo had ik mijn werk ook nog niet eerder gezien. Dat resultaat was echt verbluffend. En ook de opkomst tijdens die expositie, boven mijn verwachting. Vele kunstliefhebbers, andere fotografen en andere geïnteresseerden liepen langs ons werk. En wat nou het gave was, was bij dit beeld, mensen keken ernaar. Op. Ze vonden het mooi, wilden weglopen, kwamen terug, zie ik het nou goed, het water komt uit de zonnebril, pakte de telefoon, maakte een foto en ik zag ze gewoon direct delen via social media. Ja, dat was voor mij natuurlijk een euforisch moment. Wat gaaf dat mensen mijn werk deden. Wauw. Op de website onex.com werd deze foto ook bekroond door curatoren. Men vond het beeld zo uniek dat ze contact met me opnamen voor een interview. En zo stond ik ook met een interview online. En dan nu, winnaar van de European Photography Awards 2024. Ik wil hierbij iedereen nogmaals heel erg bedanken voor jullie steun. En voor jullie hartverwarmende reacties op LinkedIn, Facebook, Instagram of weet ik van waar. Gewoon live, collega's, vrienden, familie, kennissen, volgers. Dank jullie wel, want zonder jullie was het nooit gelukt. En nu? Nu ga ik weer door met het impact maken met beeld. Want hoe mooi is het als je door middel van beeld de wereld echt een stukje mooier kan maken. Dank jullie wel voor het kijken. Klik nog eventjes op die like-button, dat helpt mij ook weer. En tot de volgende video!